De Venrayse actrice en zangeres Annemieke Ruiten brengt op zondag 14 oktober haar eerste solo-zangprogramma naar haar geboortestad. Mijn programma Oevers is een solo liedjesprogramma wat ik helemaal zelf heb gemaakt, bedacht. Niet zelf geschreven, ik zing covers. Er is 1 nummer speciaal voor mij geschreven door Boudewijn de Groot, wat ik heel bijzonder vind en heel speciaal ook. En je moet niet denken dat het nou een heel serieus programma is. Het heeft van alles wat. Het heeft serieuze nummers, gevoelige nummers, maar ook 2 heel grappige nummers. Dus er valt ook nog wat te lachen en dat is men meestal wel van mij gewend. Dus iedereen komt aan zijn trekken. Uiteindelijk kreeg ik de kans van Paul dat ik in Venray voor 200 man. Dus dat is ineens groot. Dus ik ben een bassist gaan zoeken om het iets meer breder te maken in de muziek. Want met alleen de gitaar is vrij klein en intiem. En de bassist maakt het wat breder, letterlijk en figuurlijk. En daardoor is het nu echt ook een theaterprogramma geworden. Ik zeg debardeur. Oh, bij ons heet dat Spencer. Ik kijk door het raam en ik doe het venster. Debardeur, Spencer, raam of venster. Dat is toch een groot verschil. Zingen op de plek waar je geboren en getogen bent is altijd iets speciaals. Meer dan ooit uit het hart met een gouden randje. Annemieke doet het veel plezier om op te treden in Venray. Als er iemand uit Venray komt, dan moet er komen kijken, vind ik. Dus ik zou zeggen, allemaal komen. Allemaal. Schuddenbuiken is wat je doet bij Bert Visser. Vissertje doet al jaren zijn best om orde te scheppen in de door hem zelf gecreëerde chaos. Telkens vol vuur proberen om te redden wat er eigenlijk niet meer te redden viel, maar hij zal het wel nooit leren. Visser voegt opnieuw een energieke, zeer grappige show toe aan zijn oeuvre, waarmee hij bewijst nog lang niet moe te zijn, volgens het NRC. 18 en 19 oktober om 7:15 is Bert Visser met zijn show Hij wordt vanzelf moe te bewonderen in Schouwburg Venray. Op zaterdag 3 november dan vieren wij het 100-jarig bestaan van muziekvereniging SMT uit Oostrum. En dat vraagt natuurlijk om een feestje. En dat noemen wij magnifiek, want dat gaat het ook zeker worden. Een magnifieke avond waarin wij verschillende vormen van cultuur samen gaan brengen. We gaan een wervelende show neerzetten hier in de evenementenhal die een lust zal zijn, niet alleen voor het oor, maar ook voor het oog. Er zijn Afrikaanse dansers, er zijn bagpipers, er is vuur, er is show. Het is echt een evenement waar je bij wil zijn. We hebben daarbij diverse artiesten. Natuurlijk zal er zang bij zijn, niet van de minste. Ik noem Lex Uiting. Hallo, dit is Lex Uiting. Zaterdag 3 november kom ik gans naar het zuiden om samen met SMT Oostrum er een magnifieke avond van te maken. Het wordt een geweldige avond waar van alles te doen is. Heel groot podium met 3 onderdelen waar steeds afwisselend artiesten optreden. Het eigen harmonieorkest natuurlijk, maar ook de slagwerkgroep die niet het traditionele werk laat horen, maar echt spectaculair iets naar voren brengt. Wie staan? Hoi. Na een droge zomer vol haspels en meters, slangen en buizen eindigt op 23 september het maïsseizoen. Tussen 10 en 4 uur wordt met machines van het eerste uur de laatste mais geoogst. Met vermaak voor de kinderen, de modellandbouwers Holland en het koeienmelken in bedrijfszien wordt de dag afgesloten met muziek en een hapje. Late Lente is een brutale en pittige tragikomedie over de worsteling tussen wat hoort en wat moet. Tussen het hart en het hoofd, ambitie en affectie en over wat groeit tussen de oren en tussen de lakens. Met een verleden vol leugens en een toekomst vol plannen is de vraag: hoe red je elkaar en daarna jezelf? Met Ellen Pieters, Guido Spek, Sjoerd Plezier en Julia Herfst. Woensdag 26 september om 7:15 is Late Lente te zien in Schouwburg Venray. Beste mensen van Venray en omgeving, op zaterdag 22 september 2018 rond de klok van 7:11 gaat ook dit jaar weer plaatsvinden hier in de prachtige Schouwburg van Venray het Liedjesfestival van de Pielhaas. Welke 4 nummers gaan het komende seizoen op cd vereeuwigd worden en allerlei fantastisch mooie optredens geven hier in het Rooise Land en ver daarbuiten.
Daar wilt u bij zijn, dat kunt u niet missen. 11 acts, variërend van eenlingen tot aan grote groepen, gaan de strijd met elkaar aan voor een plekje op die felbegeerde vastelovens-cd van de Pielhaas voor het seizoen 2018-2019. Ze zullen worden beoordeeld door een kundige jury, maar ook door de mensen in de zaal. En in tegenstelling tot voorgaande jaren gaan we niet meer werken met stembiljetten, maar gaan we in de huidige tijd digitaal stemmen. Dus als u komt, en daar reken ik op, neem uw telefoon mee. Bij de ingang krijgt u een unieke code waarmee u kunt stemmen op uw favoriete artiesten. Wie wil er nou niet zijn bij de start van het vastelovenseizoen 2018-2019? Graag tot zaterdag hier in de Schouwburg bij de liedjesfinale van de Pielhaas. Exclusief te zien bij Schouwburg Venray, Chris Jagger en de Rocking Cronies. Chris Jagger, de enige echte broer van Mick Jagger, is slechts op 5 plekken in Nederland te zien en daar is Venray er één van. De jongere Jagger werkte samen met grote namen als Bob Dylan, David Gilmour, Eric Clapton en natuurlijk zijn grote broer Mick Jagger. Grijp deze unieke kans om een rasartiest in hart en nieren live te zien en rock mee tijdens dit staakconcert op vrijdag 28 september in Schouwburg Venray.